en Stefanie, dit vond Peter van jullie pop-up Wolf. Ja, hier ben ik benieuwd. Ja, ik ook wel. Rauwe kip. Ik ga het nu al zeggen, ai. Mijn eerste indruk toen ik Wolf binnenkwam, ja, dat was een erg saaie bedoeling. Allee, saai. Ja, ze werken hier op een manier, ja, oké. Wij zijn binnen, we voelen ons, ja, we zijn al gewonnen. Het is niet omdat er een met een t-shirt loopt in zijn broek en een ander op sandal, dat je daarmee een losse sfeer kan ook in stijl verlopen. We waren zelfs met tweeën een cocktail aan het maken, de ene een blokje en de andere een keer roeren en dan iets ingieten en een framboosje inleggen. Ja. Ja, als je zo'n restaurant moet runnen, ja, dan is er nog werk aan de winkel. Want het is al duidelijk dat hij gewoon houdt van het klassieke restaurant. Qua eten, het voorgerecht, ik heb dan die tartaar gekregen, de klassieke tartaar, zeer goed gemaakt, niks op aan te merken. De stoofschotel, dat zag er, ja, persoonlijk, dat zag er niet uit. Ja, kakkleur. Er zaten daar stukken in, zo kwakken, ja, dat was niet zoals dat je een echte lekkere stoverij kunt eten. Ik denk dat dit al gebuist is, hè. Je is streng. Ja, hè. Dat is heel streng. De nagerechten, het een was iets met citrus en dat was hoofdzakelijk structuren van allemaal moes. Dus voor als je geen tanden meer hebt. Maar pas op, dat kan leuk zijn in moes, maar je moet er dan ook voor zorgen dat er iets van structuur in zit, dat je daar iets mee doet. Het is nu de mode, allemaal puntjes op bord zetten, geel, groen, rood, zwart, noem maar op. En dan hadden we een brownie met sabayon. Ik vond dat zonde, het laat er zo'n klein beetje schuim op, waar je niets kon van proeven. Moet je daarvoor zo'n kom sabayon kloppen voor 3 puntjes. Dus hier was ook puur nagedacht over presentatie, maar niet over smaak. Maar ja, kunnen we daar iets mee doen, hè, bedoel. Ja. Je kunt je kop laten hangen, je kunt vooruit gaan, hè, bedoel.